Stilletjes in mijn buikje, giet het er maar aan bij. Op het tweede plek staat Hielke en het derde plek gaat Geert. En het vierde is voor Arend, want die is ik net verkeerd. Op het vijfde plek staat Kuiper, maar die haak ik als hoorn. En die haak hem aan het leger, die staat nou op nummer zo. Hey, dat is die niet, dat zie je. Maar ik die net zeker lezen. Dat zit bij mij op nummer 1. Hey, dat is die niet, dat zie je. Maar ik die net zeker lezen. Dat zit bij mij op nummer 1. Nummer 6 die is vergeten, nummer 8 tot nummer 10. Binnen ons net zo belangrijk, maar als hier geen top 10. Ik zal juist een briefje schrijven, misschien was ze maar mij haar. Dan klinkt straks zomaar het toetje, want de mat het al op taal.